Beste mensen, welkom vanavond. Cello bij onze traditionele muziekkoor. Ik krijg nou de kans als cellist om met zo'n groep als Tipiko te spelen. Betekent voor mij heel veel. Maar het wordt nog steeds heel erg gestigmatiseerd. Het is muziek van de goddelozen, van de asociale mensen. En heel veel mensen vinden het leuk, maar wil vooruit komen. En ik ook, tot 3 jaar geleden. Toen ging ik voor het eerst tamboe zingen. Mijn eerste tamboe geschreven, ook door mijn man geïnspireerd. En wat mij overkwam, was spiritueel. Oh, maninga kaya de wona bira biariba mi. Maninga kaya de wona bira biariba mi. Pero minta kaya de, minta kaya de, maninga kaya de, maninga kaya de. Nasi ko bumoke. Bota pra chumbeira.